Na wees in de eerste wedstrijd waard er waasje met 3-0 verlend van Sliedrecht. Kansloos wie snits, maar even de coach is er nog alle vertrouwen in een goede jaar in. Nee, dat voelt niet als een tikkie. We hebben zondag op dezelfde manier gewonnen als dat Sliedrecht gisteren gewonnen heeft. Dus nee, dat voelt niet als een tik, nee. Kan het eigenlijk hurten hoor, die nederlaag? Ja, toch wel een beetje ja. Ook al zeg je wel tegen elkaar van we zijn niet favoriet en zij moeten winnen. Maar goed, je wint zelf die eerste wedstrijd thuis. Ja, god. En als je dan toch in die finale staat, wil je natuurlijk ook wel heel graag kampioen worden. Dus als je dan die tweede wedstrijd daar verliest, is het toch een beetje teleurstellend. Het seizoen is hoe dan ook slagen. Geen die in het voortocht dat snits de finale helisoer. En dat met een team met haast alleen nog maar snitsers. Nou ja, dat ook nog. Ik bedoel, welke club kan dat nog zeggen? Dit is allemaal op Michel na en zelfs na. Denk ik dat we allemaal eigen jeugd zijn. En ja, daarmee sta je nu wel mooi even in de play-offs, finale van de play-offs. Ik ben heel trots. Ja, ik ben heel trots dat heel Sneek meeleeft. Als je door de stad ook loopt, dan leven ze gewoon mee. Er komen allemaal kijken, allemaal mensen die eigenlijk een tijd al niet bij volleybal waren geweest. En ja, natuurlijk ben je er trots op en helemaal wat op die meiden presteren. Of je moet hem op tempo over die steek heen gooien naar Roos, maar dat moet je zeggen. De ploeg is helemaal fit. Michelle Bult wie juist er net op de training. Ze had nog wat les van een hassenskorting. Maar kind dit weekend gewoon Maidwan. Maidwan om misschien wel de kampioenswedstrijd. Het plan luidt al klaar. Een plan. We hebben altijd een plan. Dat gaan we zaterdag op de video ook bekijken. We hebben het geanalyseerd de afgelopen wedstrijd en daar gaan we ze weer op voorbereiden. Maar dat doe ik zaterdag. Voor het eerst zo'n 20 jaar kan Snits dus weer kampioen worden. Hoe dan ik, dit weekend knallen ze erin. En dan vlammen, lijkt mij.